Dit schaap is een held. Dit schaap ook. En eigenlijk al deze schapen zijn helden. Waarom? Het zijn de redders van onze natuur. Zonder deze schapen zou er alleen maar gras zijn op de mijnweg. De stikstof geeft het gras in de hei te hard groeien. Dat er alleen nog maar gras is, is er van de biodiversiteit niks meer over. Dus hoe meer gras, hoe minder diversiteit. Dus niet goed voor de biodiversiteit. Ja, de schapen gaan er tegen, want de schapen zorgen ervoor dat die heide dus ruimte krijgt om weer te kunnen ontkiemen en te kunnen groeien. Dus hoe meer heide, hoe meer biodiversiteit, hoe sterker onze natuur en hoe beter de natuur tegen verandering kan. En dat is niet het enige wat deze helden doen. Ze verspreiden ook nog eens zaden met hun vacht en hun hoeven. En dat doen ze bijna helemaal zelfstandig. We hebben een heel sterk kudde-instinct. En het is dus niet zo dat die hond van ons de hele dag erachteraan liggen te rennen om die bijeen te houden. Dat is gewoon niet zo, die blijven van zichzelf bijeen. Het zijn echt onze echte handjes in het gebied.